Datgene waar veel mensen voor gewaarschuwd hebben in Dubai, is inmiddels gebeurd of is in volle gang. In de jaren 2017, 18 en 19 is er een ongelofelijke bouwgolf over Dubai getrokken. En zag je de ene nieuwe wolkenkrabber naar de andere uit de grond worden gestampt. Residential units, oftewel te huur voor families en voor individuen. Inmiddels is het echt waar dat de huurprijzen in Dubai lager liggen dan in Nederland. Natuurlijk is het lastig om een heel algemeen verhaal te schetsen, want dat is ook in Nederland lastig. De prijzen in Oost-Groningen zijn niet te vergelijken met die in Amsterdam Centrum. Maar toch geldt dat als je nu gewoon kijkt naar het aantal vierkante meters en je probeert een beetje locatie met locatie te vergelijken, je beter af bent in Dubai dan in Nederland. Autorijden was natuurlijk al spectaculair veel goedkoper. En het enige wat nog duur blijft, dat zijn de internationale scholen. Ben je nu ondernemer en heb je je altijd laten tegenhouden door de hoge huurprijzen in Dubai? En heb je geen kinderen die schoolgaand zijn? Dan zou ik toch zeggen dat dit echt het moment is om een contract, een huurcontract te sluiten. En misschien voor 2 jaar in plaats van voor 1 jaar. Dan weet je het zeker. Want je kunt ongelooflijk goede deals maken nu in Dubai.